Uit Verskate Plakkenwijs zetten de volle bussen van de morgen richting de wethouders van de 8 Caparisgemeenten. Want ze vielen haar net serieus naam. Troch alle verorings naar de inviering van de participatiewet weten ze net meer wet ze onttab binnen. En dan is er ook nog het gerommel in de top van het bedrijf. Directeuren die het mekaar bestrijden, geen vertrouwen van de ondernemingsrie in de rie van commissarissen. En hoe de 2400 werknemers, daarover wordt net praat, zei is het gevoel. Heegt hij het voor actie dus. Actie! Utrechten waait een van de bussen naar het Jereveen. Wethouder Kobi van der Laan stiet al te wachten. Maar ondertekende de petitie net. Wat bedoeld wordt, dat delen we. Alleen er staat een element in van nieuwkomers. Dus iedereen die nieuw zeg maar op de arbeidsmarkt komt, zou ook naar de sociale werkvoorziening moeten. Maar dat kan niet meer, omdat de participatiewet is aangenomen per 1 januari 2015. Daar waar Caparis ook goede mogelijkheden biedt, is het wat Heerenveen betreft absoluut niet uitgesloten dat wij ook gebruik maken van de kennis en kunde van Caparis. Als het zo doorgaat, gaat Caparis kapot. En dat is niet de bedoeling. Die mensen hier die willen ook graag werken. Ze verdienen al niet zoveel en voor dat kleine beetje maken de gemeente ons ook nog kapot. Maar door dit allemaal en ook wat bij de directie allemaal speelt, dat brengt heel veel onrust op de vloer. Wij willen ons werkplek houden. Intussen binden er 2 bussen op de noordelijke route. Ik hier grutte actiereens en een wethouder die de mensen ontvangt. Wat willen we? Respect! Wat willen we? Nu! Wat vieren van dat ze hier zou op het gemeentehuis komen. Nou ja, een beetje dubbel wat ik al zei. Hè. Van aan de ene kant vind ik het natuurlijk hartstikke goed dat ze voor zichzelf opkomen en dat ze zo'n actie op zo'n positieve manier organiseren. Aan de andere kant is het natuurlijk ook wel wat triest voor uzelf dat we dus blijkbaar net in staat zijn om de goede bedoelingen die we hebben bij hun goed deel te lezen. Nou ja, en dat maken we zelf wel rekenen. Op naar Burgum. Eerst even een brochje, maar vol vuur en voor de goede zaak dan weer verder. We hebben ook gezegd, dit is een vriendelijke actie. Wij komen nu kennis maken, we komen even laten zien wie we zijn en over wie jullie besluiten nemen. Het vergeet me niet je duidelijk in beeld. Maar ja, als het nodig is, als ze domme besluiten nemen, dan komen we terug. Ja, dat mag helder zijn.